Ik kom uit Den Bosch en ik vind het altijd leuk om onze stad een klein beetje op de kaart te zetten. Dus vandaar dat ik vandaag meevaar over de Binnendiezen. Voor zover bekend de enige plek in de wereld waar je onder de stad door kunt varen. We gaan dus heerlijk varen in deze video. Maak je klaar voor een fijn stukje slow TV, zoals dat zo mooi heet. De schipper van vandaag is Joop Hielkema van Kring Vrienden in 's-Hertogenbosch. Oorspronkelijk een heemkundekring die inmiddels veel activiteiten in Den Bosch regelt en de historie van de stad naar het grote publiek blijft brengen. De rondvaart duurt normaal gesproken bijna een uur, waarin talloze verhalen over de stad en alles wat je ziet aan bod komen. Wij richten ons nu vooral op de Binnendiezen zelf, de vraag waarom je over het water heen zou bouwen en wat er wereldwijd gezien nou zo uniek aan is. We varen hier op de, zoals we dat noemen, de Binnendiezen. Zo rond het jaar 1100 hebben zich hier op een toenmalig droge plaats, midden in de moerassen, dus de eerste bewoners gevestigd. Het was een mooi plekje, want er waren natuurlijk twee riviertjes, de Dommel en de Aa. Ja. En die kwamen deze kant op. En vroeger was vervoer over water het enige wat er was. Ja, er waren nog helemaal geen wegen. Dus het was een mooi plekje om zich hier te settelen. De toenmalige hertog van deze streek, die besloot in dit bosrijke gebied ook een klein jachtslot neer te zetten. Nou, daar moest wat gegeten worden, gedronken worden, daar moest schoongemaakt worden. Dus dat trok wat mensen aan. Nou, door dat water wat er hier naartoe kwam, die riviertjes, die dus ook een hele mooie verbinding hebben via het samenkomen van de Dommel en de Aa, de Diezen naar de Maas, ontstond hier ook al heel vroeg handel. Ja, want de boeren hadden goederen over, nou, dat moest ergens naartoe gebracht worden. Dus hier ontstond een belangrijke nederzetting. Ja. Het enige probleempje wat ze eigenlijk hadden, dat was de vele overvallen. Ja, mensen uit Heusden, uit Gelre, en die kwamen hier regelmatig plunderen. Dus vandaar tot die bewoners aan de toenmalige hertog vroegen: kunnen we alsjeblieft stadsrechten krijgen? Want dat betekende namelijk in die tijd dat je dan een verdedigingsmuurtje mocht bouwen. Ja. Ja, ze hadden wel aarden wallen, maar ja, dat hield niks tegen. Die stadsrechten hebben ze in 1185 gekregen. En toen zijn ze ook begonnen met het bouwen van de eerste stadsmuur. Ja, dat was een enorm succes. Dus zo'n 100 jaar later, toen hier heel veel mensen naartoe waren gekomen om te handelen, te werken, was er echt uitbreiding nodig. De kathedraal, de Sint-Jan, die werd al gebouwd buiten de stadsmuren. Dat moest ook beschermd worden. Dus zo na 1300 zijn ze begonnen, hebben ze toestemming voor gekregen om een tweede stadsmuur te bouwen. Ja. Daarmee werd die stad ongeveer 10 keer zo groot. Buiten de stadsmuren was het niet toegestaan om te bouwen en te wonen. Ja. Nou ja, en vandaar, en dat is het unieke hier eigenlijk ook van de Binnendiezen, zo rond 1500, toen hier 20.000, al meer dan 20.000 mensen wonen, toen zijn ze begonnen over het water te bouwen. Ja. Puur uit ruimtegebrek. Was toen al woningnood. Die Binnendiezen, die lag er al? Die is niet aangelegd? Toen bij die tweede, die riviertjes, de Dommel en de Aa, die hier doorheen stroomden, die waren er al. Maar bij die stadsuitbreiding van na 1300 kwamen die riviertjes voor een groot gedeelte binnen de stadsmuren te liggen. Ja? Nou, en vandaar dus de naam dat we hier varen, de Binnendiezen. Want naar het noorden toe, waar de Dommel en de Aa bij elkaar komen, dat heet de Diezen. Ja. Ja, dus vandaar het verschil. Oké. Ja. De Diezen had je hier liggen. Ja. Daar werd overheen gebouwd, want er was ruimtetekort. Ja. En dat vind je nergens anders in de wereld? Nee, er zijn natuurlijk wel over het water, zijn overal op verschillende plaatsen waarschijnlijk wel huizen gebouwd. Ja. Maar als je dus het vergelijkt met Amsterdam, Utrecht, Leiden, Delft, Amersfoort, daar kun je prachtige vaartochten maken, maar dan vaar je altijd voor de huis. Ja. Dus het gebeuren hier is overal achter of onder de huizen. Overal? Overal, langs de hele tocht. Ja. Ja? Het grappige is dus ook dat de straten in Den Bosch vrij kronkelig lopen, want die volgen allemaal de loop van het water. Dus eerst was het water er,
Er zijn er huizen gebouwd. Ten eerste is natuurlijk die hele stad ongeveer met een 3 meter opgehoogd. Ja, want alleen de markt, dat was een hoger gelegen gebied. Ja. En alles wat we hier dus aan muren zien, dat zijn de muren, dat zijn niet de buitenmuren, dat zijn niet de eerste muren geweest. Maar is puur ter versteviging om daarachter allemaal aarde op te werpen en huizen te bouwen. Want die wegen die liggen allemaal een stukje hoger. Ja. Ja? En waarom hebben ze bedacht, we gaan over het water heen bouwen en niet grachten dempen, dat soort dingetjes? Nee, er is natuurlijk wel veel gedempt in de loop der jaren, maar dat heeft een andere oorzaak. Het was namelijk zo dat water binnen die stadsmuren, die had verschillende functies. Er was natuurlijk voor vervoer over water, dat was zonder meer. Maar je moet ook rekenen, tot aan de middeleeuwen waren de huizen allemaal van hout. Dus er waren ook veel stadsbranden. Dus het was ook bluswater. Oh, het was ook nuttig dat het in de stad lag, het water, ja. Maar het werd ook gebruikt natuurlijk als huishoudwater, als zwemwater, als viswater. Alles tegelijk. En het erge, als riool. Ja. Alles kwam hier in de binnenzien terecht. Ja. Was één grote vieze, smerige stinksloos. Maar toen gaven ze daar niks om, wat dat betreft. Nee, het enige wat ze toen moesten, dat was dat water drinkbaar maken. Ja. Want heel veel mensen haalden het hier uit. Er waren natuurlijk heel veel ziektes in die middeleeuwen. Ja. En toen besloot men om bier te gaan brouwen. Maar bier met een heel laag alcoholpercentage. En het is ook een heel groot exportproduct geweest. Wij hadden meer dan 50 bierbrouwerijen hier in de stad. Maar het voordeel was, dat water werd gezuiverd. En dat bier, met een alcoholpercentage van ongeveer 0,5%... dat werd dus gedronken door jong en oud, tot baby's aan toe. Dit is heel uniek en dit schijnt, en ik zeg het een beetje zo bij, uniek in de wereld te zijn. Er schijnt echt maar 1 plaats te zijn in de hele wereld waar je met een bootje onder een kerk kunt doorvaren. We hebben alles nagezocht, we kunnen het nergens vinden. Hierboven ligt dus precies het priesterkoor van de Sint-Catherine. De originele Kruisbroederskerk is al hier in 1533 gebouwd. Dus je zult begrijpen, die toog hier boven ons, die is al bijna 500 jaar oud. Zo enorm sterk is dat. Ja. Ja, recht vooruit is de originele, zoals ze het noemen, Kruisbroedershekel. Hier zaten de Kruisbroeders. Maar dat is een rijksmonument. Dat was de eerste waterdoorlaat van de buitenmuren naar de stad toe. En dus vandaar tot daar geen doorgang gemaakt kon worden. Ja. Maar in 2002 is er toch besloten om hier een hele nieuwe doorgang te maken. Ontworpen door stadsarchitect Mark van Roosmalen. Dus hij heeft heel duidelijk zijn inspiratie opgedaan bij de Spaanse architect Gaudi. Dat is met die prachtige kettingbogen goed te zien. Ja. Ja. En wij varen hieronder eigenlijk een 3-tal muren door. Die muur waar we zo direct onder doorvaren, dat is de originele muur. De eerste stadsuitbreiding van 1318. Dat is dat kleine boogje waar we... Dat is waar we nu onderdoor gaan varen. Oh, ja, oké. Je ziet die betonnen platen, dat was de hoogte van het toenmalige maaiveld. Dus zoveel is er bovenop gebouwd. Aan de rechterkant de restanten van een muurhuisje. Er waren honderden van dat soort kleine huisjes tegen de muur aangebouwd, want stenen waren duur. Ja. En zo had je in ieder geval de achtermuur gratis. Ja. Deze muur is ook eigenlijk vrij dun, hè? Het was natuurlijk alleen maar in die tijd pijl en boog. Maar ja, toen kwam het buskruid en daarmee de kanonnen. En dan had je andere muurtjes nodig en dat zie je bij deze. Die is veel dikker. En later hebben ze er pas rond 1850 nog ter versteviging van de oude muren een extra schil tegen aangezet.
Ja, dit is natuurlijk heel bijzonder, want zo zit je in één keer buiten de stad. Plotseling. Zonder dat je het door hebt. Dit is dus de rivier de Dommel, waar we nu op varen. Binnen de stad hoeven de mensen ook niet zo bang te zijn voor de diepte van het water, want die is hooguit 1 meter. Maar ja, hier is het natuurlijk wel meer dan 2 meter. Dus ja, je kunt hier wel zwemmen, maar niet meer lopen. Nee. Ja. Maar ja, zonder dat je het weet, vaar je dus onder heel veel gebouwen, bouwwerken, vaar je onderdoor. Ja. En als je boven op straat loopt, heb je geen idee dat er dus bootjes onder je door varen. Nee, dat is inderdaad heel bijzonder. Ik hoor dat vaak van mensen. Ja. Dat ze dus zeggen, ja, we zijn door die stad gelopen, wij zien nauwelijks water. Ja, maar dat water, dat ligt dus voor een heel groot gedeelte onder de huizen. Ja. En vandaar dat je het dus niet ziet. Ja. Er zijn maar bepaalde plekken waar het naar boven komt, waar het open is. Het is natuurlijk wel heel bijzonder, heel uniek, dat die hele stad, dat al die stadsmuren, helemaal rondom die stad er nog allemaal zijn. Ja. Ja. Dat heeft natuurlijk een reden gehad. De reden is eigenlijk vrij simpel. 's-Hertogenbosch is zo'n beetje het laagste punt van de provincie Brabant. Nou, we hebben de Maas, de Dommel, de Aa, al dat water komt deze kant op. En toen in 1874 in Nederland de zogenaamde vesting werd ingevoerd, al die vestingsteden hun officiële status verloren, moesten ze eigenlijk ook binnen 3 jaar de stadsmuren afbreken. Alleen hier ging dat niet. Ja. Want wij hadden ze nodig ter bescherming van het ieder jaar terugkomende hoge water. Nou, een van de belangrijkste data die mensen misschien nog in hun geheugen hebben, dat is 1995 geweest. Ja, toen stond het water hier ruim 2,5 meter hoger dan dat het nu stond. Achter stond de A2 wekenlang onder water. Er is een hele beroemde foto gemaakt van een windsurfer, die over de A2 gevaren is, Max van Noorden. Ja. Ja. En hier rechts, en dus richting die A2, ligt dus het Bossebroek. En dat Bossebroek, dat is een Natura 2000 gebied, beschermd gebied. Er zal nooit gebouwd mogen worden. En het bijzondere is ook, waarom niet bouwen daarin? Ze kunnen het bij eventueel weer terugkerend hoogwater gebruiken als zogenaamd overloopgebied. Okay. Dan wordt een gedeelte van de dijk verwijderd. Dan laten ze het hele Bossebroek onder water stromen. Ja. En ja, dan worden wij daarvan gevrijwaard in de stad. Ja. Ja. Ik heb ooit gelezen dat het Bossebroek Europees gezien het natuurgebied is wat het dichtst bij een binnenstad ligt. Ja. Ja, en dat is natuurlijk heel erg bijzonder. Ja, hoe lang duurt het? 1 minuut? Ja. En dan sta je midden in het Bossebroek. Ja, want daar heb je de binnenstad. Toch tegen een stad aan waar 160.000 mensen wonen. Nou, we gaan hier de stad weer in. Dat doen wij door, zoals dit hier heet, de Grote Hekel. Een hekel is dus een waterdoorlaat. Ja. Werd eigenlijk vroeger afgesloten met een houten balk en ijzeren pinnen. Die ijzeren pinnen waren aan de onderkant een beetje krom. Deed je denken aan een vlaskam. Ja, en een vlaskam heet nou eenmaal een hekel. Een vlashekel, dus vandaar de naam. Ja. Nou, in de middeleeuwen hadden we een bijzondere straf. Daar kon iemand over de hekel gehaald worden. Dan trokken ze de betreffende persoon aan zijn voeten met zijn rug over die ijzeren pinnen. En ik denk echt dat je daar een hekel aan kon krijgen. Ik denk het wel. We hebben het trouwens straks even gehad over de functies van het water. Een van die functies was dus het riool. Hier aan de rechterkant zie je dus 2 riooluitgangen. En vroeger waren er meer dan 800 huishoudens die rechtstreeks op het water loosden. Dus je kunt je een beetje voorstellen hoe het stonk en hoe het water eruit zag. Ja. In 1969
besloot de gemeenteraad in al zijn wijsheid alle watertjes te gaan dempen. Ook een groot gedeelte van de bevolking zei hoor, gooi maar dik die vieze stinksloten. Wij zeggen altijd achteraf gezien gelukkig, waren er 2 heren. Hein Berger en Jan van der Eerde. Die hadden samen een politieke partij opgericht, gelobbyd in Den Haag en die hebben het inderdaad voor elkaar gekregen tot de toenmalig minister van Cultuur, Marga Klompé, 's-Hertogenbosch heeft aangemerkt als beschermd stadsgebied. Oké. En toen ze de centjes bij elkaar hadden, konden ze hier in 1973 beginnen met de restauratie. En die hele restauratie heeft maar liefst 25 jaar geduurd. In 1998 waren ze uiteindelijk klaar. Zo. Maar het is wel zo dat dankzij de visie van die 2 heren wij hier in de 7 maanden tot we hier zomers varen, zo ieder jaar tussen de 150 en 180.000 bezoekers hebben. Dat is veel. Ja. Recht vooruit zie je trouwens een zogenaamd lichtvenster. Maar dan kun je zien dat dat lichtvenster naar rechts wijst. En mijn collega's vroeger hadden natuurlijk nog niet van die mooie lampjes. En die konden zich op deze manier oriënteren. Dan wisten ze doorvaren, boem tegen de muur en rechtsaf. Ja. En uiteraard zit er links in de hoek zo'nzelfde lichtvenster. En dat wees natuurlijk deze kant op. Hè? Ja, waren niet zo dom hoor, die Bossenaren. Er werd over nagedacht hoor. Bij het volgende gebouw is trouwens ook wel prachtig te zien. Dat is 4 etages hoog, pak een beet, 10 meter. En dat steunt dus maar op zo'n 3-steens toogje. Zo ongelooflijk sterk zijn die togen. Als je hier trouwens naar boven kijkt, zie je ook dat de ramen zijn dichtgemetseld. En dat stamt eigenlijk nog uit de tijd van Napoleon. Napoleon die had ook geld nodig om oorlog te voeren. En die had de zogenaamde raambelasting ingevoerd. Hoe meer en hoe groter de ramen, hoe meer belasting je moest betalen. Tja. Nou, die Bossenaren waren zuinig. Dus dichtmetselen. En jij bent hier een van de schippers, de gidsen. Ik heb op dit moment ongeveer 140 collega's. Zo. Dat moet ook wel, want wij hebben toch wel bijna 600 vaartochten per week. Zo. Wij zijn allemaal vrijwilligers. We doen het allemaal voor de lol. Om ons netjes van de straat te houden en niet achter de geraniums te hoeven te gaan zitten. Ja. Het grootste gedeelte van deze schippers, die varen allemaal 2 keer per week. En dan varen ze vaak de verschillende routes. Ja. Een heel groot gedeelte van diezelfde schippers, die doen ook nog een heleboel andere dingen. We hebben een vrij ruime schoonmaakploeg. Iedere maandag moeten onze boten schoongemaakt worden. Dat doen we allemaal zelf. Ja. En wij hebben natuurlijk onze eigen opleiding. Dus we hebben theoriedocenten, we hebben vaarinstructeurs. En ook dat doen we allemaal zelf. Dat gebeurt dan wel in de winter. Ja. Dan leiden wij altijd nieuwe schippers op. En zo zijn er een heleboel dingen die georganiseerd worden. Dus ja, zo zijn we druk bezig. Elke keer als je deze binnendiezen vaart, dan hoor je weer andere mooie verhalen. Dus het blijft gewoon interessant. Goed, een klein stukje Den Bosch. Check weetjedatokweer.nl voor meer informatie over deze video's. Daar kun je ook lid worden, net als de mensen die nu in beeld staan hebben gedaan. Enorm bedankt daarvoor. Bedankt ook voor het kijken, want ik zie je heel graag in de volgende.